En sinds 78, wat is er in al die jaren veranderd? Niks. We zijn nou net zo gek als altijd. Nou, Net zo gek? ja, net zo gek, ja. Op de rommelmerk in Nes wordt terug zowel toeristen als eilanders goed omstruund. De opbrengst is voor het goede doel, namelijk Dwarfshuis de Toel, die het onderhoorn van die bijdragen wel leuke activiteiten organiseren kan. Vrijwilligers werken al jaren mee om de merk een gezellig en karakteristieke sfeer te gaan. Het drukste hebben we al gehad. Dat is 10 uur staan ze al in rijen. Er zijn toeristen die plannen zelfs hun vakantie om hier tijdens de rommelmarkt te wezen. Je kan je bijna niet voorstellen, maar het gebeurt wel. En, nou, dat houdt alleen dat wijdtijds bekend is dat die rommelmarkt er is. Kijk, we moeten het hebben van subsidiegeld van de gemeente. En wat niet subsidiabel is, daar kunnen de rommelmarkt een steentje in bijdragen. Dus we hebben dit jaar een heel nieuwe keuken gekregen van de rommelmarkt, van de opbrengst van de rommelmarkt. Dus dat is, voor ons is dat formidabel. Het is net alleen nog rommel dat mensen van Vier en Hein komen. Ek de baksels maakt ze de merk een groot succes. Ik ben de heerlijkste oliebollen aan het maken, de lekkerste van het eiland. En doen we speciaal voor de rommelmarkt, waar de opbrengst gaat naar de Toel. Ik ben afgelopen jaar met een wedstrijd derde van Nederland geworden, waardoor ik voor prinses Beatrix mocht bakken op Paleis Noordeinde. Rozijnen, zonder rozijnen, met rozijnen. Alsjeblieft ook nog. Nou, goed gedaan. Allebei, dankjewel.